Mooi fort, mij Isa. Wij staan hier in een zomerexpeditie van materialen die al gebruikt zijn, kledingstukken, plastic draagtassen enzovoort. En daar hebben we ons mee vermaakt, vermaaid je. Je maakt iets, je hebt er plezier van om het te maken. En het is leuk voor een ander om er ook eens naar te kijken. Het heet Vermijd je inderdaad. Hoe zijn jullie op die naam gekomen? Ja, dat is in een groepsverbandje ontstaan opeens van wat voor naam gaan we het geven. En dit vond iedereen heel toepasselijk. Want het is gemaakt van allemaal spullen die jullie al hadden of andere mensen. Het is niet nieuw gekocht, het is eigenlijk allemaal tweedehands. Hoe zijn jullie op dat idee gekomen? Verduurzamen. Dat is iets waar we dus al eerder mee bezig zijn. Eigenlijk, dit is onze 4e expositie. Dus het zat al helemaal in de lijn van we gaan niets kopen wat we al hebben, wordt gebruikt. En zo zijn we er eigenlijk opgekomen. Ja, hoe zijn jullie lang mee bezig geweest? We zijn er 3 jaar mee bezig geweest. Dat is heel erg lang. En in het begin ging het allemaal een beetje traagjes. Maar het laatste jaar hebben we gewerkt als een speer en toen werd het leuk. Tegen de tijd dat het dan echt moet, dan gebeurt er ook zoveel. En nu zie ik hier allemaal pareltjes hangen. Heeft u stiekem ook wel een favoriet ertussen zitten? Ja, ik heb zeker een favoriet. En dat is ik noem haar de bling bling vrouw. En dat is gemaakt van kerstkledingstukjes van mijn kleindochter.